Goedenavond. Baradangasa. Bigisma iedereen. Familie naar loon toe. Vandaag is dinsdag 9 uur. We beginnen weer met 12 uur. 12 uur. We gaan verder met waar we gebleven zijn afgelopen week. Afgelopen week hadden we behandeld het universum. Lucifer, de creatie van het universum. Uit het boek van Melchizedek. En uit het boek van The Sealed Portion. De finale testament of Jezus Christus, Tatayao, de Messias, hoe je hem wil noemen. Wat ik al had aangegeven, aan Jezus Christus, of aan Jezus, hoe noemen lobanin dat hij, maar bij gebrek aan het feit dat we de naam niet hebben anders overgeleverd hebben gekregen dan als Jezus Christus. Heel vaak zal ik Tatayao ervan maken. Want de J die bestond niet eens zo lang geleden. In deel 1 hebben we behandeld dat het eerste wezen dat de schepper heeft geschapen is Lucifer. Lucifer was een lichtdrager. Een zoon van onze scheppervader. Na Lucifer zijn er nog meerdere wezens geschapen, gecreëerd. Lucifer had een hele belangrijke positie. Hij werd beëdigd en hij was aangesteld als bewaker van de wetten, de goddelijke wetten. We hebben behandeld dat er water is in de hemel, er zijn huizen, boulevards en dat eigenlijk wat je beneden ziet op aarde ook aanwezig is in de hemel. Daarnaast hebben we dus gesproken over hoe onze scheppervader, Anana, Lucifer ontwaakte. Dat het voor Lucifer was alsof hij uit een slaap wakker werd. Hij zag de scheppervader, onze vader, en hij hield van onze vader. Lucifer hield ook van zijn taak. Want zijn taak was dat hij het universele bestuur moest onderwijzen aan alle wezens die geschapen waren in die tijd. We hebben ook behandeld dat er legers, ontelbare legers gemanifesteerd zijn daar in de hemel. Dat er een berg is en dat er een stad is die Jeruzalem heet. En dat Lucifer zijn verblijfplaats was naast het verblijfplaats van onze vader op Mount Berg Zion. Er zijn heel veel engelen, legerscharen aanwezig met allemaal hun eigen, hoe zal je het zeggen, Inwama Abenwroko Fudu. We hebben overigens gestopt bij de abyss, de afgrond. Want alles wat de Most High geschapen heeft, heeft hij aan Lucifer geopenbaard. Zijn wetten heeft hij aan hem bekendgemaakt. En alleen daardoor kon Lucifer dan deze geopenbaarde en gemanifesteerde wetten door communiceren naar de spirits, de engelen, de convos, de wintis, die allemaal in het universum op de andere planeten woonden. Maar Lucifer, die vond zijn werk na een tijdje, werd hij nieuwsgierig. Want overal mocht hij heen komen, behalve op één plek, de afgrond. Een abyss in het Engels genoemd. Dat was een plek wat duister was en wat Lucifer niet kende. Op de vraag van Lucifer aan de scheppervader, van wat is die plek? Vertel me zijn geheimen. Het is een mysterie die ik niet ken. Laat me die puzzel ook weten. Op die vraag zei de Most High aan Lucifer dat Lucifer niet gemaakt was om de geheimen van het duister te weten. Omdat Lucifer een lichtwezen was. En een lichtwezen was niet gemaakt voor kennis van het duister.
Dit antwoord was natuurlijk niet een antwoord wat Lucifer wilde horen van zijn vader. Uiteindelijk, net als ieder kind, als hij iets vraagt aan zijn vader en zijn vader zegt nee, dan neemt hij er genoegen mee. Lucifer nam dus in het begin genoegen ermee dat hij het antwoord van die afgrond niet te horen kreeg. Geheel veel tijd voorbij. Het leven ging gewoon daar verder. De Most High die zag dat zijn schepping, dat het realiteit was. Het universum, dat werd alleen maar groter en groter. En iedereen leefde overeenkomstig de wetten van de schepper. Er zijn in de hemel wetten waar zelf de Most High niet buiten kan. Hij hoort zich daar ook aan te houden. Doordat alle schepsels en de hele schepping en de hele creatie zich hield aan de universele goddelijke wetten, was er vrede en harmonie in het universum. En doordat er vrede en harmonie was leefden alle schepselen in een liefdevolle harmonie met elkaar en met de Vader. Iedereen was verenigd. De rationele wezens, dat waren engelen, wij zijn dat ook, maar op dat moment was de mens er nog niet. Er was een eeuwige ontwikkeling. De mens van vlees en bloed was op dat moment nog helemaal niet geschapen. Het universum was onuitputtelijk van wijsheid, van intelligentie. De rationele wezens konden doen en laten wat ze wilden. De bekantekisting, zoals wij dat in Kriorentongen zeggen, de beka asisuma de bewani. Dus als mensen zeggen dat de zon een wezen is, dan denk je ook toe, dan zou je dat best wel kunnen geloven. Want alle de wezens die de mantekisting, de asisuma de bewani, ze konden mediums, alles was een medium voor ze. Zelf iets waarvan wij denken dat het niet leeft, maar wat materie is, zelf dat de bekantekisting in Asandati. Want waar ze waren, was gewoon een bron van eeuwig leven. Een rivier van liefde en van licht. Dus de beka Asi Alasadi. De vergaderplaats in de hemel, dat heette Jeruzalem. Daar kwamen alle windjes, alle spirits, alle engelen. Weinig verschil, dus alleen maar hiërarchisch. Die kwamen bij elkaar. En Lucifer was Edemang, omdat hij de plannen van de Vader tot in de uithoeken van het universum, naar alle planeten, van alle stelsels bracht hij alles wat de Most High aan hem openbaarde en liet zien en vertelde. Alle boodschappen, hij was een boskopumang. En wanneer Lucifer erheen ging, hij ben vrij. Nou kunnen wij ons afvragen van hoe vloog hij? Ik ga ervan uit dat er zoveel intelligentie is, dat ze op allerlei manieren vlogen. Wij vliegen ook met vliegtuigen. Als Lucifer vloog, kon het net zo goed zijn dat hij vloog met een voertuig wat wij vandaag aan de dag niet kennen. Maar het kan ook zijn dat hij uit zichzelf gewoon vloog. Er zijn ook mensen die zeggen dat deze wezens alle vormen kunnen aannemen die ze willen. Het is niet voor niks dat we films hebben gezien als de Megatrons en de Autobots. Dus Lucifer die vloog naar de hoofdsteden van alle planeten om datgene eigenlijk aan te geven wat doorverteld moest worden naar want de kennis die sijpelde door vanuit de Most High, de Vader, Schepper, naar Lucifer, naar de edemangs van de planeten, tot naar de kleinste wezens. Want Lucifer was nou eenmaal beëdigd en zijn rol was beschermer van de wetten en de openbaringen van de Vader. Lucifer was dus heel vaak aanwezig bij vergaderingen. En tijdens de vergadering was hij eigenlijk de voorzitter. De mensen in de vergaderingen, die dan ook hoofden waren van hun planeten en van hun zonnestelsels en van hun sterrenstelsels, die waren representanten. Die hadden bewondering voor Lucifer, want Lucifer was perfect in al zijn karakters, in al zijn karaktertrekken, in al zijn deugden.
Hij werd bewonderd en hij oogste heel veel sympathie vanuit het heelal. Geen enkel ander engel kon datgene wat de Vader wilde overdragen zoals hij dat deed. En het universum dat groeide en het groeide alleen maar. En dat voedde zich als een fontein van leven aan datgene wat het Vader deed en openbaarde. Er was eeuwige vooruitgang. Er was blijdschap en happiness. Alle rationele wezens waren zich bewust van het feit dat ze een vrije wil hadden. Een vrije wil. Het was nooit bij hun opgekomen of in hun hart geslopen om eigenlijk af te stappen van de goddelijke wetten en van datgene wat Lucifer aan hun doorgaf. Wat de Vader dus aan hem gaf. Er ging heel veel tijd, eonen zijn er voorbij gegaan, waar er eigenlijk vrede was. En in die vrede, daar was er gewoon een hele goede band tussen de Vader en zijn eerstgeboren zoon, Lucifer. Dus in principe kunnen we hier dus zien in dit deel dat er hele lange periodes geweest zijn in agrong tapu. Eigenlijk min karing grong etema in alles wat er was. Er was vrede en er was rust in den beginnen. De mens was er nog niet eens. In die tijd was er nog geen tijd. We zien dat Lucifer geliefd was. Alle jees, alle winties, alle konvos kennen Lucifer. Het universum bewonderde hem. Hij werd geadoreerd. En dat Lucifer heel veel kennis heeft meegekregen van de Vader. Dus Lucifer, anawan dong engel, anawan dong konvo, anawan dong winti, nawan di stabi bika abende na abiging, before libisma bende, Lucifer bende, en anaben fado ete, abende wang, de speki boy, fu anana a grangado, a gang horu gado di mek alasan di mek ook to Lucifer, aben loben papa, awan di tata jou di asaka kona grondtapu ategi, unu tewe begi, in begi, unu tata di de na hemel, onze Vader die in de hemel zijt, aben lobby, awan di wekati di na grondtapu Satan. Dit is deel 1 van de creatie van het universum en Lucifer. Dan gaan we even naar muziek. En na de muziek dan gaan we eigenlijk door naar deel 2. Want ik heb het aan iedereen in het hele universum gegeven. Aan alle rationele wezens. Maar Lucifer die werd beetje bij beetje werd hij aangetrokken tot het duistere. Die abyss, die afgrond. Dat stukje in de hemel. Waar de Vader bouwde. Waarvan de Vader hem nog niets had verteld. De duisternis, de abyss. Lucifer wilde het weten. En dus dit zorgde, het knaagde aan hem. Hij kon het niet met rust laten. De Vader, de koning van het universum, in zijn ogen is natuurlijk niks verborgen. Met droefheid en met verdriet zag hij en keek hij naar het pad wat Lucifer aflegde. Omdat de Vader eigenlijk al bij voorbaat wist dat dit een afgang was naar dood en naar sterven. In het begin was Lucifer een beetje nieuwsgierig naar die diepe afgrond, die abyss. Hij dacht erover na, hij peinsde en hij vroeg zich af hoe het kwam dat hij het raadsel van zijn mysterie niet kon oplossen. Uiteindelijk kon hij er niet meer tegen en hij vroeg aan zijn Vader, want Lucifer had zijn plek naast de troon van de Schepper. Hij boog zich op een dag en smeekte zijn Vader van Vader. En hij vroeg: laat me de geheimen van die diepe, duistere, donkere afgrond ook weten. Zoals je mij het geheim van het licht hebt verteld. Laat mij ook van deze afgrond weten wat zijn geheimen zijn. Openbaar mij het geheim van de afgrond, Vader. Dat is wat hij vroeg. En de Vader die keek eigenlijk naar Lucifer met een gevoel van eigenlijk droefheid. En hij antwoordde en de Most High zei letterlijk aan Lucifer: jij bent opgewekt, me oppoju, me giu libi voor het licht. Dat is het leven wat voor jou is bestemd. Maar Lucifer wilde koste wat het kost het geheim weten. En hij besloot zelfstandig om die puzzel op te gaan lossen. Hij dacht dat hij daartoe
in staat was. En doordat hij die beslissing in zichzelf had genomen van Eva Panawantegini, dan misasuku zelf, sana een geheim, sana een mysterie, voor Adungro Presi. Toen Lucifer zo dacht, is er in hem als wezen een vlek ontstaan. Een serie van rebellie. Een gevoel van ontevredenheid. En dat gevoel zou in hem blijven groeien. En dat gevoel zou een catastrofe gaan zijn. De oorzaak zou zijn van heel veel ellende in het hele universum. In het hele universum, zelfs voor u en voor mij. En voor iedereen die nog geboren moet worden. Wij hebben er allemaal last van gehad. Van dit moment van Lucifer. Dat hij is gaan rebelleren. Dat Amekwang vlakka fusondu. Begin groeining. Dus hier kan je zien dat er na eons, tijdens een materie van rust, toch wel een perfecte wezen man de in staat voor datgene ze ananamik boem. Omdat hij iets niet kan begrijpen. En omdat anana na bewange ala koni nanga sabi. No was man no praat ala koni nanga sabi. Altijd wan pisie orgi schreef. En afan dat jasondu nanga rebellie. In een wezen voor een eigenlijk perfecte wezen. Dus eigenlijk moeten we concluderen dat hij zijn perfectie eigenlijk heeft prijsgegeven. Alleen Anana wist wat er in het hart van Lucifer omging. Want Lucifer werd gecreëerd om een lichtdrager te zijn, niet een duisternisdrager. Anana werd verscheurd door de gedachte, omdat hij wist dat hij gescheiden werd van zijn creatie, van Lucifer. Lucifer begon Anana ook minder te zien als zijn levensgever, als zijn weldoener. Uiteindelijk staat in het boek geschreven dat Anana Lucifer zelf smeekte om het onderwerp gewoon met rust te laten. Hij smeekte hem als een liefhebbende vader van laat het. Anna je presi, sap je presi, dat Anna je presi, you, mimik you, voor het licht. Want Anana wilde voorkomen dat er een onvermijdelijke ramp zou gebeuren. Want Anana is je kaba na Abidjing. Hij ziet het einde al bij het begin. Dus hij zag waar Lucifer op afstevende. Hij zag eigenlijk wat onvermijdelijk zou gaan plaatsvinden. En dan worden opgeroepen tot werkelijkheid, tot realiteit. In het hart van Lucifer was er een gevecht tussen het luisteren naar zijn vader en het willen doen wat hij zelf wilde. De mensen zouden zeggen van ja, iedere puber die heeft daar last van. Maar ik weet niet of we een wezen als Lucifer kunnen vergelijken met een puber. Hij had grote verlangen om te weten wat die afgrond eigenlijk voor geheimen verborg en wat het inhield. Hij vocht tegen dat gevoel van willen weten en de liefde voor zijn vader. En zijn vader wilde hem niet kwijtraken als zoon. De Most High die zag de kwelling van het gevecht. Hij zag hoe Lucifer gebukt ging, hoe hij sufferde en hoe hij leed. De Most High zag dat hij de ene keer berouw had. En daarna had hij toch weer die drang en verviel hij weer in een rebellie. De Most High had het universum gecreëerd. En hij had al voorzien dat er altijd een mogelijkheid zou zijn tot rebellie. Die mogelijkheid was altijd aanwezig. Want de Most High die wist dat dat het risico was van vrijheid geven aan wezens die rationeel denkend zijn. Het was een gift die een schepper geeft aan zijn rationeel denkende wezens. Want zonder deze gift zou het leven zinloos zijn voor rationeel denkende wezens. De Most High wilde niet rulen over robotten. Hij wilde niet dat zijn wezens geprogrammeerd waren om alleen zijn wil uit te voeren. De Most High wilde dat zijn wezens gehoorzaamheid aan hem
zouden geven aan hem. Als een resultaat van herkenning en liefde. Herkenning, omdat ze geloofden dat zoals hoe Most High het ziet, dat dat de juiste weg is voor rationeel denkende wezens. Want eonen al had de Most High ervoor gezorgd dat wat hij deed, dat het harmonie en vrede er was in het universum. En gehoorzaamheid aan hem moest niet opgelegd worden of afgedwongen worden, maar dat moest aan hem gegeven worden als een token, een teken van liefde en respect, zoals een kind dat heeft naar zijn moeder en naar zijn vader. Je hebt respect voor je vader en je moeder, niet omdat je bang bent voor ze, maar omdat je van ze houdt. Omdat je weet wat voor offers ze aan jou gegeven hebben. Om jou groot te brengen en om je in een maatschappij te zetten. Ervan uitgaande dat ze het goed hebben gedaan. Dus de Most High wist dat hij een groot risico nam om zijn rationele wezens vrije wil te geven. Hij wist dat het een keuze was van hun, dat zij zelfstandig en uit vrije wil zijn begeleiding en voor zijn liefde zouden kiezen en voor zijn wil. En ondanks dit, en dat kon je al zien bij Lucifer, want hij wilde zelfstandig onderzoeken wat het duister was. Hij wilde niet het licht verlaten, maar hij wilde het duisternis erbij hebben. Dus Lucifer wilde van twee kanten eten. Dus Lucifer wilde een combinatie van licht en duisternis. En dat wilde hij hebben in de dimensie van het eeuwige. Want in het eeuwige, daar bestaan duisternis en licht niet samen. Ze zijn gescheiden van elkaar. En Lucifer wilde een dimensie hebben waar die twee, licht en duister, samen coexisteerden en samen zouden leven. Dit is dan het einde. We zijn er weer. We zijn bij deel 3 van Lucifer, de creatie van Lucifer. Zoals ik het al aangaf, is dat Lucifer zich heel erg aangetrokken voelde tot het duister. En de Most High die keek naar hem en die zag hem eigenlijk veranderen. Uiteindelijk kwam er een idee bij Lucifer. Een geslepen theorie. Lucifer die kreeg het idee, of die maakte een theorie. Die kreeg een theorie. Hij dacht zo die abyss, die afgrond op te lossen. En zijn theorie was dat het universum opnieuw een nieuw bestuur moest krijgen. Er moest een nieuw bestuurlijk systeem. De manier hoe de Most High het deed was niet goed genoeg. Er moest een andere manier, het moest anders geregeld worden. Het goddelijk bestuur, het eeuwige bestuur moest veranderen. Lucifer had een theorie gemaakt. En hij noemde zijn theorie kennis van goed en kwaad. Dit hebben we gelezen in Genesis. In de memoryboeken die onze voorouders voor ons hebben achtergelaten. In Genesis. Lucifer die zag die kennis, of die wetenschap, zijn theorie van goed en kwaad. Hij zag het als een logisch gestructureerd balans van goed en kwaad. Een wetenschap. Die wetenschap, die balans, dat had een aantrekkingskracht op hem. Het gaf hem een gevoel van superioriteit. Om te kunnen kiezen tussen het goede, tussen het duister en kwaad. Duister en licht. Hij vond dat zijn theorie een betere theorie was dan de theorie dat de schepper ons allemaal geboden had. Lucifer vond dat hij het universum meer te bieden had dan datgene wat Anana, zijn eigen creatie, bood. Lucifer begon eigenlijk neer te kijken op het systeem van licht, van vrede en harmonie, dat Anana al eeuwenlang en eonenlang zijn systeem in het universum handhaafde.
Lucifer wilde verandering. Lucifer vond dat het licht, het goede alleen, niet voldoende was. In dit deel kan je zien dat Anana verdriet kent. Verdriet is een emotie. Dat hij zich als een vader naar zijn kind opstelt. En zijn kind wil behoeden van het maken van fouten. Maar dat hij zijn kind niet het vrije wil afpakken. Niet alle ouders kunnen dat. Anana kon dat wel. Maar je ziet hier ook dat een kind arrogant wordt naar een ouder. Lucifer wordt arrogant naar zijn schepper. Degene die hem zijn blog gegeven heeft. Lucifer wordt egoïstisch. Dit is de eerste keer dat egoïsme zich in het universum voordoet. Daarvoor kende het universum dit niet. Arrogantie was ons ook onbekend. Lucifer wilde Anana overtreffen. Hij wilde van twee kanten eten. Hij wilde niet alleen in het licht zijn waarvoor hij geschapen was, maar hij wilde ook het duister, die abyss, die zo'n grote aantrekkingskracht op hem had. Volgens Lucifer zou zijn nieuwe systeem, zijn nieuwe bestuur van het universum, een balans brengen tussen goed en kwaad. Tussen liefde en zelfzucht, tussen egoïsme, dus tussen liefde en haat, tussen zelfzucht en egoïsme, tussen licht en duister. Je zou dan tegenpolen hebben. Al die tijd dat Lucifer gewoon zijn werk deed, was dit wat er in zijn hoofd omging. Hij besprak het met niemand. Hij hield het verborgen, zijn theorie, voor zichzelf. Hij deed zijn werk, ging nog steeds naar het universum en deed nog steeds het werk wat de Most High hem had toevertrouwd en waarin hij beëdigd was. Hij deed heel normaal. Hij communiceerde en deed alsof er niks aan de hand was. Hij bleef op zijn post. Hij deed zijn werk als lichtdrager. En hij deed alsof hij het allemaal nog leuk vond. Het werk wat hij deed. Maar Anana, die weet alles. Die keek naar hem. En die zag dat zijn gezicht was veranderd. Hij was niet meer happy. Happiness was uit zijn gezicht verdwenen. Hij deed wel zijn best om het te verbergen, maar Anana zag het. En dit zorgde ervoor dat Anana in stilte leed. Anana vond het erg. Want hij keek naar al die andere overige wezens en schepselen die in het universum waren. En die hij met grote liefde had gecreëerd en had gemaakt. Naar al die rationele wezens die kunnen redeneren, die pijn kunnen voelen, die kunnen liefde hebben, geven. En Anana die wist wat er aan zat te komen. Door wat Lucifer in zijn hoofd aan het uitdokteren was. Anana wist dat er velen zouden luisteren naar de theorie van Lucifer. Want dat de verleiding in de woorden van de theorie van Lucifer zouden heel veel mensen, of heel veel spirits, heel veel winties, zouden Anana de rug toekeren en ze zouden kiezen voor de theorie van Lucifer. Omdat Lucifer altijd degene was die boodschappen van Anana naar ze toe bracht. Lucifer was degene waarmee ze spraken. Net zoals in een organisatie niemand meteen direct en altijd praat met de CEO, maar met zijn onderdanen. Zo sprak het universum ook met Lucifer. Lucifer was de boskoppelman voor Ananaf Kejaman Kejampong. Anana zag dat er een moment zou komen van beproeving. Hij wist dat er een praat die zou zijn. En dat maakte Anana verdrietig. Want Anana wilde geen dwang. Anana wilde dat iedere spirit, iedere konvo, iedere wind die hij toen geschapen had, zelf moest kiezen aan wiens kant, onder welk bestuur ze wilde leven. In het licht of volgens het bestuur, het systeem van goed en kwaad, waarin heel veel lijden aanwezig zou zijn. En in het systeem van goed en kwaad, daar is er maar één edemang. Want dat is het systeem van Lucifer. En daarna zag dat er een moment was aangebroken dat Lucifer ready was om het tegen hem op te nemen. Om hem te verraden in het hele universum.
En al die tijd dat Lucifer zijn idee in zichzelf aan het vervolmaken was de Most High nooit gestopt om aan Lucifer de geheimen van het universum te vertellen. Anana vertelde hem nog steeds en deelde nog steeds de universele wijsheid en de universele schatten met Lucifer. Het werd nog allemaal aan hem kenbaar gemaakt. Maar op een gegeven moment werd Anana stil. Hij aanschouwde Lucifer. Hij werd stil en bedachtzaam. En hij observeerde met een droefheid. Observeerde hij zijn vertrouweling. De stilte van de Most High zorgde ervoor dat Lucifer terugdacht aan het eerste moment dat hij met de Most High bij die abyss, bij die afgrond stond. Het was net het moment dat de Most High hem alle rijkdom, alle schatten op dat moment van het koninkrijk van het licht had laten zien. Maar de Most High, toen ze bij het afgrond stonden, was de Most High stil. En Lucifer herinnerde zich de woorden die de Most High tegen hem zei. De Most High die zei letterlijk aan hem: alle schatten van het licht zijn toegankelijk voor jou. Lucifer, alle schatten van het licht mag je gebruiken. Maar behalve de geheimen die verborgen zijn in deze afgrond. Hier mag je niet aankomen. En je bent vrij om mij wel of niet te dienen. Als je van het licht houdt en in het licht werkt, dan zal je eeuwig verbonden zijn en blijven met het bron van alle leven. Maar Lucifer was hebzuchtig geworden, begeerig, inhalig, hebberig. Hij had honger gekregen, hij wilde de troon, de positie van de Most High. In Suriname zouden ze zeggen, hij had BGI gekregen. Lucifer die vroeg aan de Most High waarom hij zo stil was. En de Most High die keek hem met veel verdriet. En die zei dan: het moment van duisternis is aangebroken. Je bent vrij om je doelen en jouw theorie te gaan verwezenlijken en te realiseren. Toen Lucifer dat hoorde, zag hij dat zijn moment was aangebroken om zijn theorie aan het universum te brengen. Hij liet een vergadering samenroepen. En alle representanten van het hele universum werden bij elkaar geroepen. In een soort van raad, een council. En de meeste spirits en jojo en konfos en jejes wilden aanwezig zijn. Omdat iedereen wist dat Anana stil was geworden. En de jejes wilden weten, waarom was de scheppervader stil? Dus ze kwamen allemaal. Iedereen pakte die uitnodiging. En iedereen had zijn zetel gepakt. En kwam naar die vergadering en het raad. En in het raad nam Lucifer woord. Allemaal kenden ze Lucifer. Want hij was altijd de voorzitter van alle raden geweest. Dus iedereen kwam. Maar iedereen was ernstig en serieus. Want iedereen wist dat er iets aan de hand was. Lucifer als voorzitter die opende de raadsvergadering in de hemel. De Most High was niet aanwezig. Want de Most High was er nooit bij. Lucifer die was zijn afgezant. Lucifer begon de raad te openen door lespeki te geven aan Anana. Hij keek terug op een lange historie van vrede in het universum. Maar Lucifer die kon heel goed, was welbespraakt, kon heel goed praten. Lucifer die gaf aan dat de stilte van de Most High. Hij liet voorkomen alsof die stilte kwam doordat er in het licht niks meer te leren was. Dat ze uitgeleerd waren, de theorie van het licht, de theorie van de Most High. Het licht wat ze altijd eeuwig hadden gehad, dat het op was. Er was niks meer te halen. Er was geen wijsheid meer erin. Er was geen kennis meer erin. En dat de reden was van de stilte van de Most High. Dus hier kan je zien dat Lucifer op een listige manier heeft geprobeerd om de scheppervader monddood te maken. Om hem af te breken. Om het licht, de wijsheid en de intelligentie van het licht, om aan te geven dat Akaba, Moro Venade. En dat de reden was dat Anana net tak Moro. Dat Anana de in was tot stilte.
Lucifer bracht een speech uit en hij vertelde zijn theorie. Hij wees op keuzes die er waren. Zelf kiezen tussen goed en kwaad. Hij wees aan dat het onbekend was wat in zijn theorie er was. Dat het een hele nieuwe avontuur zou zijn. Omdat de duisternis nog niet gekend werd. Nog niet aanwezig was in het universum. Hij gaf aan dat er nog... Hij liet doorschemeren of hij liet weten dat ze nog heel veel te doen hadden. En dat zijn theorie en dat zijn leer open was. En dat het tijd werd dat zijn theorie verkend moest worden. En dat de theorie van het licht, wijsheid van de Most High, dat het klaar was, verleden tijd. En hij vroeg al de representanten van het universum om voor zijn theorie te kiezen. Om een stemming. En voor hem te kiezen en niet langer voor de Vader. Nou, je kan je natuurlijk voorstellen wat er gebeurde in het universum. Alle hoofden die er waren, alle spirits die er waren, die hadden dit niet zien aankomen. Er was consternatie. Nog nooit was dit gebeurd. Broeia bende. Strijd was er, discussie. En wat er dan verder gebeurt, daar gaan we volgende week over praten. Want volgende week gaan we met elkaar verder gaan kijken hoe deze theorie van Lucifer ook nu op aarde op dit moment nog voelbaar is. Volgende week gaan we verder kijken wat Lucifer eigenlijk in het universum teweeg heeft gebracht. Ik ben Makeda, ja. Grand tangi voor iedereen die heeft willen luisteren. Ik hoop dat je er volgende week weer bij bent. Dan beginnen we dan met de theorie van goed en kwaad. Want in de Bijbel, die Mimre Buku, wordt niet zoveel erover verteld. Maar die dinade zien we dat het er is. Want op aarde is er goed en kwaad. En er is keuze. Wat is de keuze die wij hebben? En wat voor keuze gaan we maken? Naar onze Vader, toe onze Schepper. Want onze Schepper, die is van het licht. Volgende week gaan we